Albert van der Ploeg van de Vereniging Noordelijke Frieske Wouden en Harm Wiegersma van het Melkveehoudersvakboen binnen de eerste met haar een amer vol poep. Oh, geweldig. Dat ligt erop. Mooi hè, je hier om mij werkje woont. Nou. Smakelijk putje, Mulder. Ja, dat is... er komt toch wat ammoniak bij vrij. Neffens Mulder zoenen boeren net langer keusmest op het landbroeken matten, maar menselijke poep. Misschien kunnen we hier natuurlijke keus van maken, dat het weer komt in de landbouw. Mensen die mensen ik echt wel degelijk een onderdeel uit van die kringloop. Alleen krijgen we saus, dat is net smakelijk, we willen het leven net door haar. Maar dan kunnen we het probleem ik net benemen en de kansen ik net. Ik wil je hartstikke bedanken dat het mijn werkje was toe de poep. Als je bewust bent van wat al jaar toch wel in 24 uur produceert. 3,8 kilo, ik nooit dacht. Savolle? Savolle, ja, ik weet niet hoeveel het oren had, maar ik voel het een heel soort. Dan ben je een goede eter. Ik ben een goede eter, maar ik werk ik hard, dus dan moet ik helpen te trainen. Het roept net helemaal fris, dat kunnen we wel zeggen. Maar als we een beetje gang gaan, dan zet we de ventilator aan en de raampjes zijn we niet op, dan is het klaar. Met de bus vol vertrekt Mulder naar Ljouwert. Bij Wetsers zal onderzocht worden hokkerstoffen dat er correct in de poep zit en hoe broekbaar het is voor de boeren. We hopen dat je hem er hele nuttige dingen mee de dwang kent. Nou, wij zullen zien wat erin zit. We hoeveel stikstof en fosfaat. Dat zijn belangrijke nutriënten die wij in onze installaties hier proberen te rond te winnen. Zodat we op die manier een bijdrage leveren kunnen aan het sluiten van de nutriëntenkringloop. Omdat het om een ludieke actie gaat, is het net de bedoeling dat de menselijke mest echt door het land uitrieden wordt. Voor eerst zullen we het dus nog gewoon hier met dwaan matten.